er was gelijk wel een soort chemie. Ja. Ja, en ook wel meteen gewoon lol trappen en dat het niet te serieus is. Dat is ook wel heel belangrijk, vind ik. Ik ben Mia Nicolai en ik ben een artiest en ik schrijf liedjes. En ik hou heel erg van reizen en woon overal en nu in L.A. En nu gaan we het Eurovisie Songfestival doen met Dion. Daar heb ik heel veel zin in. Ik ben Dion Cooper, ik ben artiest, ik schrijf liedjes, ik ben gitarist en samen met Mia ga ik dit mega avontuur aan de aankomende tijd. Oké, we got this. We waren niet tegelijkertijd in dezelfde plek, dus ik was in L.A. en ik werd opgebeld en toen moest ik gewoon huilen. Ja, dat was het eigenlijk. Ik was heel veel aan het schelden volgens mij. Ik zat er zo, wow! Ik snapte er helemaal niks van en daarna was het inderdaad ook huilen geblazen. Dus ik had een soort alle emoties door elkaar heen. Het nummer is geschreven door Duncan Lawrence, Jordan Garfield, Dion Cooper en ik, Mia Nicolai. En er hebben meerdere producers aan samengewerkt. Mijn rol is natuurlijk geweest dat ik die twee gekke vogels aan elkaar heb voorgesteld. Maar nu wordt mijn rol, samen met mijn partner Jordan Garfield, dat wij het creatieve proces rondom de act, zoals bijvoorbeeld Ilse de Lange dat bij mij deed, dat we dat gaan doen voor Dion en Mia. Maar vooral ook ervoor zorgen dat het nummer, het verhaal en de staging, de looks, allemaal heel erg goed overkomen richting Europa en Australië. Duncan, Ja. let op. Het gaat Ja. over jou. Ja. Ik heb Duncan ongeveer 7 jaar geleden ontmoet in Club Dauphine en af en toe zongen we daar samen een liedje. Daarna zijn we gaan schrijven en nu zijn we hier. Ik heb Duncan ontmoet via zijn partner Jordan, waar ik een sessie mee had. En toen kwam Duncan erbij en toen kon het elkaar heel goed met elkaar vinden. Toen zijn we eigenlijk vrienden geworden tijdens de pandemic en hebben we geschreven samen. Ja, het is voor mij best wel nieuw natuurlijk om aan de andere kant te staan. Maar ik ben ook samen met Jordan. Die komt nu in beeld, hoop ik. Ik sta er heel open in. Ik wil mijn ervaring delen. Er komt heel veel op ze af. We gaan ze helpen. En we gaan gewoon die winst weer pakken. Leuk. Ik woon dus in Los Angeles en dat wil ik echt al sinds dat ik 18 ben. Dus dat is een soort van lifelong dream geweest wat de afgelopen 2 jaar echt tot uiting is gekomen dat ik nu een visum heb gekregen als artiest. En ik woon er echt net een maand en toen kreeg ik het belletje dat ik ineens dit mocht doen. Dus nu zal ik weer heel veel hier zijn. We hebben voor dit liedje nooit samengewerkt en we kenden elkaar niet eens. Dus de eerste keer dat we samenwerkten en dat we elkaar leerden kennen was toen we dit liedje gingen opnemen. Ja. En nu dat we weten dat we dit samen gaan doen, zijn we elkaar echt aan leren kennen en hebben we heel veel contact. En zeker gaan we meer schrijven samen, want er is een hele goede muzikale chemistrie. Chemie. You're too cute, come on. Mijn favoriete Eurovision liedje is Arcade van Duncan. En dat was eigenlijk het moment waarop wij natuurlijk zo met hem meeleefden en met dat nummer meegroeiden. En ja, op een of andere manier is Eurovision voor mij echt magischer geworden met dat liedje. Dus dat is voor mij nog steeds wel de nummer 1. Voor mij ook. Ik sluit me aan. Nou ja, I'm not gonna lie. Mijn passie met muziek maken komt heel erg voort uit mijn jeugd, waar ik heel veel performance om me heen heb gehad via mijn moeder en mijn moeder zelf. En vervolgens, nu word ik heel erg geïnspireerd door artiesten zoals David Bowie, die echt alle kunstvormen samenvoegen. En daar voel ik me echt het meeste in thuis, wanneer ik zowel fashion als kunst, als theater, als acteren, als muziek maken natuurlijk en zingen samen kan voegen tot één. En dat begint dan met de liedjes. Bij ons thuis werd er gewoon altijd muziek gedraaid al. Dus mijn ouders waren altijd cd's, lp's aan het draaien. Dus we werden echt aangestoken, samen mee met het hele gezin naar concerten. Dus ik was best wel jong toen ik voelde van alright, muziek gaat echt iets belangrijks voor me zijn. En nu ik steeds ouder word, merk ik gewoon dat als ik kijk naar mens zijn, dat we allemaal dezelfde gevoelens hebben. We weten wat het is om verdrietig te zijn, we weten wat het is om blij te zijn. En voor mij is muziek gewoon de beste manier om dat te vertalen en om dat te delen. En dat vind ik er echt super gaaf aan. We hebben het een en ander moeten forceren. Toen we elkaar net leerden kennen, voelde ik echt meteen een klik alsof ik jou al echt kende en voelde ik me best wel veilig bij je. Dus er was wel als mensen een klik en toen ook nog eens als muzikanten en ook qua stemmen voelde ik wel echt dat we heel erg mooi bij elkaar blenden. En dat voelde wel meteen als een hele veilige thuishaven om vanuit te beginnen. Ja, en als je op één lijn zit, en dat kan je soms echt wel merken in het eerste uur of in het eerste gesprek, dan hoef je elkaar niet per se heel lang te kennen om elkaar goed te kennen. Yeah. Dus dat was inderdaad. En ook in de studio, we waren lekker aan het maken, dus
er was gelijk wel een soort chemie. Ja. Ja, en ook wel meteen gewoon lol trappen en dat het niet te serieus is. Dat is ook wel heel belangrijk, Ja. vind ik. Dus ja. Zeker. We kunnen nog niks over het liedje zeggen. En hij is ook nog niet af, we zijn er nog mee bezig. Dus Ja. we zitten midden in het proces. Dus Ja, het is heel dat leuk. is alles wat we nu Wordt mooi. kunnen. Wordt heel Dat is mooi. een heel mooi liedje. Waar gaat? Nee, gaat nergens Nee. over.